Miss Little is een exclusief webatelier voor baby's en peuters. En ik maak dus in opdracht van klanten maak ik bed- en katoengoed voor baby's en peuters. Miss Little is een webatelier, hè? Dus ik haal dus voornamelijk de opdrachten via het internet binnen. En ik mis eigenlijk daarbij het directe contact met de klanten. En daarom ga ik naar beurzen in het land. En de Heid & Men-beurs zit in het noorden van het land. En ja, daar ben ik eigenlijk nog niet eerder geweest. Dus het lijkt me een mooie kans om Miss Little onder de aandacht te brengen daar. De beurs is sowieso geslaagd als ik aan het einde van de beurs geen stem meer over heb. Dan heb ik zoveel kunnen praten met mijn klanten dat ik hoop dat ik in hun herinnering blijf. En dat als zij later denken van ik heb een voedingskussen nodig, dat ik dan weer in hun gedachten kom.